De psalmen. Psalm 80. Voor de dirigent. Op Lelius, een tjoegenis van Asaf, een psalm. Harkje, hoeder van Israël, jo die Jozefs volk druwen als een keppel skiep. Jo die de cherub engels als troon hebben, kom strielen te voren. Voor Ephraim, Benjamin en Manasse, liet jo helde kracht wekker worden, en kom om us te redden. Help us oerein, o God, liet jo antlit luchtje, dat wie redden worden. Heere Almachtig, ont hoe lang baant jo grimme, wils jo volk dochs biddende is. Jo joegen haar trinnenbreed te eten, jo lieten haar trinnen drinken biet amervol. Jo lieten de boervolken om us kodholje, en us vijanden sloegen de spot met us. God Almachtig, help us oerein, liet jo antlit luchtje dat wie redden worden. Een wienstok hebben jo uit Egypte loskort. Volken hebben jo verdreven om hem te planten. Voor hem hebben jo rom te maken, dat er diep wortels gaat en het land al heel besloeg. Bergen rekken dutsen onder zijn skaat, reuzen ceders onder zijn twiegen. Hier rikte mij zijn ranken aan de zeeta, mij zijn uitrenders aan de rivier. Waarom ha jo zijn moorden te brutsen, en hoe kan elk die het voorbij komt hem maar plokje? Waarom fretten de waarzwienen hem op en genauwe wilde bisten hem aan? God Almachtig, kom dochs weerom, schaag je del van de hemel en sjoch, ziek je die wienstok weer op. Die stammen die jo rechterhand planten had, de zoon die jo opbracht hebben, die hem als afval met vuur verband hebben, liet die troch het dreigen van jo antlit vergaan. Maar jo hand restte op een man aan jo rechterhand, op het meisje dat jo opbracht hebben, dan zullen wie van jou net afwijken. Jou is het leven dat wie jou namen aanroepen kennen. Heere Almachtig, help us oerein. Liet jou antlit luchtje, dat wie redden worden. Psalm 81. Van de dirigent. Op het druivenparsjen van Asaf. Jubel je voor God die us kracht is. Juich je voor de God van Jacob. Zet een psalm in. Liet de trommen jaren, de kostelijke lieren en de harpen. Blaas bij nieuwe mannen de rammenhoorn, op us feestdag bij volle mannen. Want een voorschrift is het voor Israël, een regel van de God van Jacob. Hij maakt er een rechtsregel van in Jozef, doet er uittecht in Egypte. Der jerk een loet, dat mij nijdocht. Ik heb hem de last van het schouder nomen. Zijn handen rekken vrij van de draagkoer. In de benering raapsto en ik redde die. Ik antwoordde die uit een tongerwolk. Maar ik hefke die bij de wetters van Meriba. Harkje, mijn volk, ik heb een aanklacht in die. Israël, mocht u doch naar mij heren. Geen oren God mij erbij die wijze, en voor een vreemde God zulst u net boegen. Ik, de Heere, ben die God, die hij uit Egypte helle had. Doch de moele iepen, en ik jou hem die vol. Maar mijn volk harken net naar mijn stem, en Israël woe net in goedens. Ik liet haar gaan, sa behudde als ze wenen, om haar eigen wil te dwaan. O harke mijn volk maar naar mij, woe Israël mijn spoor maar volgje. Gauwer nach zou ik haar vijanden del slaan, mijn handje en haar tegenstanders keren. De haters van de Heere zouden hem dan wel vlijtje, maar haar lot zou voor eeuwig vastliggen. Mijn volk zou ik eten litten van het beste weet, en het zaadjaan mij hunnig uit de rots. Psalm 82, een psalm van Asaf. God stiert recht rein in de geerkomsten van de goden. In het vermidden van de goden wees er vonnis. Hoe lang zullen je me onrechtvaardig oordelen en het voor verkeerde meisken opnemen? Doch recht aan de mindere man en de wees.
Wees rechtvaardig voor de ellendige en de leier. Let de mindere man en de arme vrij. Skoor ze los uit de macht van verkeerde mensen. Hebben ze dan geen inzicht en verstaan? Tasten ze maar wat in het juiste om. Dan wif je wel alle fundamenten van de aarde. Ik heb hem wel goden neemt en zwannen van de heegste alle jaren. Maar als meisken zullen je me doch sterren, lieke goed als de vasten echt vallen. Kom oorijn, God, rjocht je jou de aarde. Alle volken binnen om is jouw eigendom. Psalm 83, een lied, een psalm van Asaf. O God, zit net stil, zwij net en blijf net zo onbewegelijk, o God. Want sjoch, jouw vijanden tier je haar en jouw haters stekken de kop op. Tjen jouw volk betinken ze schelmstikken, tjen jouw beschermelingen spannen ze geer. Ze zeggen, kom, let us haar als volk uitroeien, dat nimmen meer aan de namen van Israël denkt. Ja, ze hebben eenredig geerspand, tjen jou hebben ze een verbond sletten. De tenten van Edom en Moab, de Ismaëlieten en de Hagarieten, Gebal, Ammon en Amalek, Filistea met de bewoners van Tyrus. Assyrië docht mij haar in de mande. Dat waard de sterke jerm van de ben van Lot. Doch mij haar als mijn Midian, als mijn Jabin en Sisera bij de beek Kison, die te Endor verdielgen waren, dat dong maken voor de ikke. Meidje haar eelje als Oreb en Seeb, al haar vasten als Seba en Salmona, die zijn hebben, let us het gebied van de Heer in bezit nemen. Mijn God, meidje tuig van haar, tjaf op een wien, als vuur dat de bosk vertart, als een vlamme die de bergen aanstekt, zo moet jou achter haar aanzitten met jouw stwarm, haar kjelmeidje met jouw twirjende wien. Bedek haar gezicht met schande, dat ze naar jouw namen vregen, Heere. Let haar besauwen en verstiefje, beskammen steen en vergeen, dat ze weten dat jou, waans namen alleen Heere is, de heegste binnen oer de hele aarde. Psalm 84, voor de dirigent, op het ruweparsjen, voor de koragieten, een psalm. Hoe leeflijk is jouw wente, Heere Almachtig. Ik longer je en smacht je, ik kwien wij van verlangs naar de voorhaven van de Heere. Mijn hart en mijn leer roepen om de levende God. Zelfs de mosk had een wente voen en de zwel een eigen nest, dat er zijn jongen bergje ken. Bij jou alters, Heere Almachtig, mijn koning en mijn God. Lokkig dit in jou huis wenje, ja kennen jou al aan de loftas jongen. Lokkig hij dit zijn kracht in jou vindt, als er het pilgerpaad gaan wil. De meesken die troch de tware bakadelling matte, meid je der een orde van wetterwellen van. Uit ihre buien rijnt der zegendel. Zag gaan ze verder van kracht tot kracht, om dan God te zien op een Sion. Heere God Almachtig, jer naar mijn bee. Harkje dochs, o God van Jacob. Sjoch del op us beschermer, o God, en schaal je het antlit van jouw salveling. O, een dag in jouw tempel giet boppe 1000 oren. Ik steen liever bij de drompel van het huis van mijn God, als dat ik wenjen moest in de tenten van de verkeerden. Want de Heere is us skoele en us schild. God zul gunst en glorie jaan. De Heere ontkeert het goede net, on haar die te rechte wegen gaan. Heere Almachtig, hoe gelukkig is de meeske die het op jou betrouwt. Psalm 84, van de dirigent, van de koragieten, een psalm. Jo Heere have jou laan begunstigen. In het lot van Jacob ha jou omkeer bracht. De schuld van jouw volk verjoen en al haar zonden bedutsen. Jo have al jouw lulkens inhouden.
Jo binnen van jou gleune grieme waarom komen. Help us oer rein, o God, us behaarder, zoch af van jou vrevel oer us. Zoenen jou eeuwig lulk bloeien wollen, geslachten lang jou grieme aanhouden. Zoenen jou us net lever weer oplipje litten, dat jou volk blied met jou wezen kan. Let us jou gunst zijn, o Heere, en jou us jou heil. Ik wil jaren wat God de Heere zeit. Grif zal er van vrede spreken, tjen zijn volk en zijn gunstelingen, als die dan maar net werd dat dwaasheid vervallen. Wis, zijn heil is duinbij die jongen die het voor hem ontzag hebben. En zo zal zijn glorie weer in us land wenjen. Gunst en trouw moet je elkaar. Gerechtigheid en vrede groeit je elkaar. Trouw broest uit de grond. En het recht komt vrij uit de hemeldel. Daar zal de Heere het goede oor henne jaan. En us groen zal tigen opbrengen. Het recht zal voor hem uitgaan. En het spoor van zijn voetprinten volg je. Psalm 86. Een gebed van David. Houd jou eer epen en antwoord je mij, Heer, want ik ben arm en ellendig. Hoed je mijn lippen, ik ben ommers jouw gunsteling. Jo, mijn God, op wat ik vertrouw, help mij dochs. Wees mij genedig, Heer, want de hele dag roep ik om jou. Jouw feind werd fleur in het lippen, want al mijn langst gaat naar jou uit. Jo, Heer, binnen ommers goed en ree om te verjaan. Riek aan gunst binnen jou voor elk die aan jou roept. Harkje, Heere, naar mijn gebed, en jou acht op mijn bidden en smeken. Nood ik in het neerzit, roep ik om jou, want jou zullen mij antwoord jaan. Onder de goden is er net één lik als jou, Heer, en er is niet dat aan jou werken takomt. Alle volken die jou maken ha, zal komen en voor jou delvallen, Heer, en jou namen de ere jaan. Want jou binnen grut, jou doch wonderdieden, jou, o God, alleenig. Wies mij, Heere, de wij, dan gaan ik in trouw aan jou, mijn paard. Jou mijn hart één doel, en zag van jou namen. Ik zal jou loven, Heer, mijn God, met mijn hele hart, en jou namen eer je aan in eeuwigheid. Want jou bent het tiege goed voor mij, omdat jou mij redden hebben uit de diepe dederik. O God, drieste lieu kom het je mij op. Een vrede binde had het op mij verzoen, zonder dat ze ek maar aan jou denken. Maar jou, Heer, ben een barmhartig en genedig God, geduldig en rijk aan gunst en trouw. Keer jou naar mij ta en wees mij genedig. Jou kracht aan jou feind. Verlos de zoon van jou tjenstfaam. Jou mij een gunstig teken, dan zullen mijn haters beskammen staan en zien dat jou, Heere, mij holpen hebben en treest doen. Psalm 87 voor de Koragieten. Een psalm, een lied. De stad die ter stichte op hillige bergen, daar houdt de Heere van. Van Sions poorten meer als van alle wensteden van Jacob. Priestelijke dingen worden verteld van die, o stad van God. Ik reken je Rahab en Babel tot mijn kunde. Ja, zelfs Filistea en Tyrus, mij Ethiopië, als wienen ze daar binnen. Maar van Sion zeggen ze, elk veroor is daar binnen. Hij, de Heegste, leidt het voor haar vast. De Heere rekent bij het opschreeuwen van de volken. Die en die is daar binnen. De zongers, maar de doensers, alle jaren zongen ze van die. Psalm 88. Een lied voor de Koragieten, voor de dirigent, op Machalat, om te kleien. Een kunstig lied van Heman de Ezrachiet. Heere God, mijn behaarder, dijs goel ik het uit, en nachts lees ik het jou voor. Let mijn gebed aan jou takomen. Houd jou eren epen voor mijn krieten, want ik ben het lijden zat, en mijn bestaan is de deur nabij. Ik word rekenen bij de lui die in het graaf wijs zinken.
Ik ben worden als een man zonder kracht. Mijn plak is bij de derden, bij meisken die sneuvelen binnen en in het graaf rasten. Dat jou nooit weer aan denken, omdat ze jou uit de hand vallen binnen. Onder in het graaf hebben jou mij lijn, in zusternis en diepten. Jou grieme leidt als een last op mij. Al jouw wegen lieten jou oor mij henne broezen. Jou hadden mijn goedkunden vier bij mij wij. Jou maken dat ze van mij griesden. Opsletten ben ik en ken geen kant uit. Mijn eigen tarre wij van ellende. Heere, de hele dag heb ik aan jou roepen en mijn handen naar jou uitstutsen. Doch jou soms ondeden een wonder? Of zullen schiemen verrezen om jou te loven? Wordt in het graaf van jou gunst sprutsen, in het land van de ondergang praat oor jou trouw? Wordt in het zuster jou wondermacht bekend maken, in het land van verriet jou gerechtigheid? Maar ik, Heere, ik goel het uit. Moos hier al komt mijn gebed jou te midden. Waarom, Heere, versteert jou mij en keren jou mij de rechte? Van ben aan zit ik in het leeg, ben in nood en mijn riet nein. Al jouw grieme sloeg oor mij heen. Jouw verschrikkingen vernielden mij. De hele dag bezetten ze mij als wetter en van alle kanten besingelen ze mij. Jou lieten vreun en borman van mij vervreemdje. Tjusternis is mijn goedkunde worden. Psalm 89. Een kunstig lied van Ethan de Ezrachiet. Jouw gunst bewezen, Heere, wil ik eeuwig van zongen. Mijn eigen molle, jouw trouw bekend meidje de geslachten terug. Jouw hienen om me zijn, voor eeuwig is op mijn gunst te bouwen, en mijn trouw stiert zo vast als de hemel. Ik ben een verboen aangaan met de man die ik uitgehad heb. Een eed heb ik dien aan David, mijn tjener. Voor eeuwig had ik dien nijtem in staan, en ik bouw dien troon de geslachten terug. De hemel beleert jouw wonders, o Heere, jouw trouw in de geerkomsten van de heiligen. Want waar in de wolken is aan de Heere gelijk? Waar is als de Heere onder de hemelbewoners? De God verwaart ze beefje in de rie van de heiligen, grut en ontzaglijk boven al wat om hem heen is. Heere God almachtig, waar is liek als jou? Jouw macht en jouw trouw stenen om jou heen. Jou bandig je het stegeren van de zee. Als de wegen opwalje, liet de jou ze weer bedarje. Jou haar Rahab te brezelen als een verslijne, maar jouw machtige jerm jouw vijanden verstrooit. Van jou is de hemel, van jou is ek de aarde. De vraat mij al wat erin is, hebben jou grondjere. Het noorden en het zuiden, jou hebben haar schepen. De Tabor en de Hermon verheerlijken jouw namen. Jouw jerm had heldenkracht. Jouw haan is sterk en jouw rechterhaan verheven. Gerechtigheid en rechte dragen jouw troon. Gunst en trouw gaan voor jou uit. Hoe gelukkig is het volk dat jubel je ken. Ze gaan haar wij bij het licht van jouw aantlid, Heere. Ze bejubelen jouw namen al een dag. En ze gaan grut op jouw gerechtigheid. Want jou binnen haar heerlijke kracht. En troch jouw gunst stenen wie sterk. Want uw schild hebben we van de Heere. Uw koning van de Heilige van Israël. Destijds spreken jou in een visioen. En zijn tjen jouw gunstelingen. Een held heb ik naar voren schoot. En een uitkarde boppen het volk verhegen. Mijn tjener David heb ik voen. Met mijn heilige olie hem salve. Mijn vaste hand zal ik hem bisteen. En mijn jerm zal hem wis sterkte aan. Geen vijand zal hem te nij komen. Geen kweermeeske zal hem vernederen. Ik verslaan zijn beneders voor hem. En zijn haters hou ik del. Mijn trouw en mijn gunst zullen mij hem wijzen. Troch mijn namen zal er sterk staan. Zijn haan lis ik op de zee. En zijn rechterhaan op de rivieren. Als mij aanroept, zijt jou binnen mijn heid. Mijn God, mijn rots en mijn uitredding. En ik zal hem het plakjaan van de eerstelingszoon.
de heegste onder de koningen van de aarde. Eeuwig bewaar je ik voor hem mijn gunst, en mijn verbond zal er altijd op aankennen. Ik had voor altijd zijn nijteem in wezen, zijn troon, lieke lang als de hemel besteedt. Als zijn zwannen van mijn wet net weten willen, en net libje nevens mijn rechtsregels, als ja mijn voorschriften schijnen en haar aan mijn geboden net houden, dan kastij ik ze wel mij de roede om haar zonden, en mij hudde slagen om haar schuld. Maar mijn gunst neem ik haar net aan, en mijn trouw verbrek ik net. Ik zal mijn verbond net schijnen, wat oer mijn lippen kwam, veroordeel ik net. Eén ding heb ik zwart bij mijn heiligheid. Hoe zou ik ooit David bedragen? Zijn nijteem zal voor eeuwig bestaan. Zijn troon stiert als de zinnen hier voor mij. Als de manne die er altijd stiert. Als een trouwe tjuge in de wolken. En nou hebben jou dochs verstitten en verwerpen. Tjen jou salveling lagen jou griemen op. Jou hebben het verbond met jou kinder brutsen. Zijn kronen ontwijd en tjenne groen smieten. Bressen hebben jou in al zijn morren slijn. Zijn vestingen hebben jou een puinval van maken. Elk had in het voorbijgaan hem plonderen, en voor de boorvolken is er een smaad worden. Jo hebben de macht van zijn vijanden versterken. Al zijn beneders hebben jou blied maken. Zijn vliemscherp zwart ha jou tjen hemzelfs keert en hem in de strijd net oerein houden. Zijn glorie hebben jou wijnomen en zijn troon zijn de groen trapen. Zijn jonge dagen hebben jou inkwad en hem mij schande oerdutsen. Hoe lang, Heere, verberg je jou voor goed? Zul jou griemen terugbanen als een vuur? Bedenk doch, Heere, hoe vergankelijk als ik ben. Hebben jou dan alle mensen om een nacht schepen? Waar mensen libbet? Waar mensen libbet die de deur net hoog te zien? Waar rijdt zijn libben uit de macht van het derde Waar binnen nou jouw gunst bewezen van eertijds, Heere, die jou bij jou trouw aan David zwart hebben? Bedenk, Heer, de smaad oer jouw tjenners, de hun van de volken, dat mij het moord vol van is, dat jouw vijanden, Heer, mij hunne, en dat ze jouw salveling mij smaadje, wetter de voet ik zet. Heeg te prijzen is de Heere in eeuwigheid. Amen. Amen.